Hé, wat doe je met die vaseline? Ja, die gaat op een plekje, dat zal ik verder niet naar haar uitleggen. Dat is wel goede bescherming. Nou, dat wordt een hele heftige wedstrijd hè, dit jaar. Heel pittig, denk ik. Dus veel vaseline smeren. Heel veel vaseline en verstand op nul. Het is niet dat je op een meer en er is geen wind en het is vlak water. Nee, er gebeurt wel wat. En dat vind ik ook wel mooi aan deze race. Want ik bedoel, ja, dit is de koninginnenrace onder het sloeproeien. En we vinden toch elk jaar wel weer dat spektakel. En spektakel is ook mooi als er wel wat zeegang is en wat elementen die je normaal gesproken op het binnenwater niet hebt. Voor zoals vooral je het grauw in de Gierensloep is het wilde wetter van de Waadzee misschien wel de grootste uitdaging. Harrensloep, de wetterspetter, is het de liedste die doorstekt. En dat had een groot nadeel. Elke sloep had zijn eigen handicap ook een beetje. En wat is je handicap? Dat we bij elk wel stil lezen. En het is een heftige wienjoet. Ga je daar ontocht of hoe train je daar nou voor? Nou ja, als je weer trainen op binnenwater, dus daar kun je nooit zo goed op trainen. Dus we gaan gewoon wie moet zetten.